Dansvereniging De Peeldancers uit IJsselstein organiseerde op 18 maart een garde- en showdanstoernooi in Schouwburg-Venray. Meerdere dansgroepen en ook solisten uit alle windstreken hebben deelgenomen aan dit toernooi dat de hele dag in beslag nam. Een waar dansspektakel met meer dan 300 deelnemers in de leeftijd vanaf 4 tot 25 jaar. Hoe is de samenwerking met andere toernooicommissies? Nou, elke vereniging organiseert een toernooi. En dan bij elkaar opgeteld, op het einde, is er een NK, Nederlands kampioenschaptoernooi. Dat wordt ook door het NDO, door de danssport georganiseerd. En dan krijg je dus een Nederlands kampioen, komt er dus uit. Het gaat niet alleen om het dansen. Voor ons is het belangrijkste, plezier staat voorop. De kinderen moeten het naar zijn zin hebben, die moeten plezier hebben in het dansen. Dansgroep Divine, onderdeel van dansvereniging De Peeldancers uit IJsselstein, bestaat uit een 6-tal jonge dames van 12 tot en met 14 jaar. Zij kwamen uit in de categorie Garde Polka Jeugd Vrije Klasse. De dames repeteren naar hartelust. Wat een conditie. En wat doen ze nog meer? Dansen. Ja, en op toernooi gaan en zo. Plezier hebben vooral. Ja. En hoe vaak oefenen jullie per week? 2 keer in de week. En hoe lang dan? Op woensdag 1,5 uur en op donderdag 1 uur. Zo. En hebben jullie nu meer geoefend dan anders? Nee, eigenlijk niet. Gewoon iets meer tijdens de training doen, zodat we meer dingen gaan doen. Zorg dat we meer dingen gaan doen, zeg maar niet dat we een pasje overslaan of zo, of dat we hem niet weten en dat we meer doen, zeg maar. Hoe zit het met de techniek? Je moet ook zeg maar de benen hoog gooien en niet zo slappe aardappelzak zijn. En wel rechtop staan en benen hoog gooien en allemaal dingen kunnen en lachen en ja. En vooral tenen strekken en ja. En hoe krijgen jullie het nou voor elkaar om alles tegelijk te doen? Heel veel oefenen. Trainster van Divine, wat houdt dat in? Nou ja, de trainster houdt eigenlijk gewoon in dat je zorgt dat de dans gemaakt wordt, dat de plaatsen neergezet worden waar dat de danseressen moeten staan. Zorgen dat ze iedere week eigenlijk bij de trainingen zijn, dat ze goed trainen. Hoe is de opbouw van zo'n dans, net zoals voor vandaag, voor zo'n toernooi? Nou, de opbouw van de dans, ja, je begint eigenlijk met de muziek uit te zoeken. Als je dat gevonden hebt, dan ga je de muziek uittellen. Dan ga je kijken waar de moeilijkheid moet zitten, waar de choreo zit. Ja, en dan ga je allemaal de plaatsen bedenken waar dat die allemaal zitten. En als dat allemaal kloppend is, dan kun je de dames alles aanleren. Als alles aangeleerd is, dan zijn we klaar voor het toernooi te gaan dus. Het garde- en showdansen blijft niet beperkt tot dit ene toernooi. Het is een voorbereiding op Nederlandse en zelfs internationale kampioenschappen. In deze categorie namen 2 groepen deel en uiteindelijk ging het om de punten. Hoe gaat het met de puntentelling? Als je meer van het podium afgaat en je ziet de punten en ze zijn hoog, dan ben je blij natuurlijk. Want dan weet je van, hé, we hebben goed gedanst. Maar als we wat lager zijn, dan is het van, oh wat jammer, waar moeten we nou aan werken? Dansgroep Divine scoorde 234 punten. Zijn jullie eerste of tweede? Eerste! En hoe blij zijn jullie? Heel blij! Feestje! De Nederlandse kampioenschappen zullen gehouden worden op 21 en 22 april in Uden. Voor meer informatie kunt u terecht op de website van de Peeldancers.